Wij openen deze dienst met een tekst uit Jesaja 44, vers 3. Want, zegt de Heere, ik zal water gieten op het dorstige en stromen op het droge. Ik zal mijn geest op uw nageslacht gieten en mijn zegen op uw nakomelingen. Zullen wij met elkaar de Bijbel gaan openen, gemeente, in Maleachi, de profeet. Maleachi 2, vers 17 tot en met 3, vers 12. Maleachi is de laatste profeet van het Oude Testament. Hij leeft dicht bij de komst van God en kondigt ook zijn komst aan. Hij is een echte adventsprofeet, zou je kunnen zeggen, want advent betekent komst. Ja, vandaag is het Oudejaarsdag. Dat zeg ik zo maar even tegen de kinderen. Vandaag is het Oudejaarsdag. Huh? Dus de laatste zondag van dit kerkelijk jaar, eeuwigheidszondag noemen we dat. En op eeuwigheidszondag zijn we aangekomen aan het einde van alles wat we hebben meegemaakt. We hebben advent meegemaakt, de kerst, Pasen, Pinksteren, Hemelvaart. En dat sluiten we allemaal vandaag af. Eeuwigheidszondag. En vandaag kijken we nog één keer als het ware terug, maar ook vooruit. Op Eeuwigheidszondag kijken we vooruit naar de eeuwigheid, naar de komst van God. Want er is nog één feit dat moet gebeuren. Nog één feit wat de Heer Jezus gaat doen. En dat is, hij gaat komen. Eeuwigheidszondag laat ons uitzien naar de komst van Jezus. En daarom open ik vandaag Maleachi, omdat Maleachi dicht leeft bij die komst van God en die komst ook aankondigt. Vandaar op Eeuwigheidszondag. Maleachi 2, vanaf vers 17 zullen we lezen. Het is een gesprek in het boek Maleachi. Er zijn eigenlijk 7 gesprekken. En wij beginnen nu in het 5e gesprek in het boek Maleachi. En een gesprek kenmerkt zich erdoor dat de Heere wat stelt, het volk antwoordt, de Heere weer antwoordt. Een heel gesprek komt er op gang. De Heere stelt, vers 17, u vermoeit de Heere met uw woorden. Toch, zegt u, het volk Israël, waarmee vermoeien wij hem? Antwoord, doordat u zegt, iedereen die kwaad doet, is in de ogen van de Heere goed. Hij is hun genegen. Of u zegt, waar is de God van het oordeel? En dan de Heere weer, zie, ik zend mijn engel, die voor mij de weg bereiden zal. Plotseling zal naar zijn tempel toekomen die Heere die u aan het zoeken bent, de engel van het verbond, in wie u uw vreugde vindt. Zie, hij komt, zegt de Heere van de legermachten. Maar wie zal de dag van zijn komst verdragen? Wie zal bij zijn verschijning stand houden? Want hij is als vuur van een edelsmid en als zeep van de blekers. Hij zal zitten als iemand die zilver smelt en reinigt. Hij zal de levieten reinigen en hen zuiveren als goud en zilver. Dan zullen zij de Heere een graanoffer brengen in gerechtigheid. Dan zal het graanoffer van Juda en Jeruzalem voor de Heere aangenaam zijn. Zoals in de dagen van oude tijden af, zoals in vroegere jaren. Ik zal naar u toekomen voor het oordeel. Ik zal een snelle getuige zijn tegen de tovenaars, tegen de overspelers, tegen hen die valse eden afleggen en tegen hen die het loon van een dagloner met geweld inhouden. Die het recht van weduwe, wezen, vreemdeling ombuigen en mij niet vrezen, zegt de Heere van de legermachten. Want ik, de Heere, ben niet veranderd. U, Jacobs kinderen, bent daarom niet omgekomen. Sinds de dagen van uw vaderen bent u afgeweken van mijn verordeningen en hebt u ze niet in acht genomen. Keer terug naar mij en ik zal naar u terugkeren, zegt de Heere van de legermachten. Maar u zegt,
In welk opzicht moeten wij terugkeren? Zou een mens God beroven? Werkelijk, u berooft mij. En dan zegt u, waarvan beroven wij u? Van de tienden en het hefoffer. U bent door de vloek getroffen, omdat u mij berooft, als volk in zijn geheel. Breng al de tienden naar het voorraadhuis, zodat er voedsel in mijn huis is. Beproef mij toch hierin, zegt de Heere van de legermachten, of ik niet de vensters van de hemel voor u zal openen en zegen over u zal uitgieten, zodat er geen schuren genoeg zullen zijn. Ik zal terwille van u de kaalvreter bestraffen, zodat hij de vrucht van de aardbodem bij u niet te gronden richt. En de wijnstok op het veld bij u niet zonder vrucht zal blijven, zegt de Heere van de legermachten. Alle heidenvolken zullen u gelukkig prijzen, want u zult een aangenaam land zijn, zegt de Heere van de legermachten. We staan in de verkondiging stil bij dit gedeelte. Ik laat vooral ook in de verkondiging die tekst in vers 7 regelmatig langskomen. Keer terug naar mij en ik zal naar u terugkeren, zegt de Heere van de legermachten. En ook vers 10. Beproef mij toch hierin, zegt de Heere van de legermachten, of ik niet de vensters van de hemel voor u zal openen en zegen over u zal uitgieten, zodat er geen schuren genoeg zullen zijn. Het thema van de preek is omkeren naar open vensters. Omkeren naar open vensters. Omkeren naar open vensters. Geroepen gemeente van Christus, afgelopen weken schrok ik van indrukwekkende beelden die ik zag. Het waren beelden uit Australië. U heeft ze misschien ook wel gezien. Uit het Australische dorp Mildura. Ik zag een foto met een helse vuuroranje achtergrond. Hoe kwam een dorp nu in zo'n vuuroranje achtergrond terecht, dacht ik. Het heeft te maken met die bosbranden die daar zijn. En die vele bosbranden die combineren zich daar in dat dorpje Mildura met een stofstorm. En als stof en rook van vuur zich gaan vermengen, dan ontstaat er een heel vuuroranje gloed rondom dat dorp. Het zag er angstig uit. Iets van de eindtijd, dacht ik. Vuur en rookpluimen. Sydney, de grootste stad van Australië, was in de afgelopen week in rook gehuld. En nog neemt het aantal bosbranden toe in Australië. En er moet nog zomer worden. Maar het is nu al 40 graden. En omdat het risico ontzettend groot is op bosbranden die zich ontzettend snel uitbreiden, is het in Australië op dit moment heel erg belangrijk om te luisteren naar de richtlijnen die de overheid geeft. Oproepen die de overheid geeft via de media. En via verschillende websites, radio's en dergelijke, houdt de overheid het volk op de hoogte. Soms waarschuwt de overheid bijvoorbeeld dat je een bepaalde snelweg maar beter niet in kunt gaan, niet verder kunt rijden. Je kunt maar beter omkeren, omdat het levensgevaarlijk is. Want als je doorrijdt, dan rijd je het vuur tegemoet, je eigen dood tegemoet. Dus je kunt maar beter die oproepen gehoorzamen van de overheid en omdraaien. Je kunt maar beter die oproepen niet negeren en daarmee gaan discussiëren van, nou ja, zal ik nu wel omdraaien? Waarom moet ik eigenlijk terugkeren? Hoe bedoel je dat, omdraaien? Nee, gemeente, dat beseffen we allemaal. In een noodsituatie
is het geen tijd om vragen te stellen. Maar is er maar één ding nodig. Rechtstreeks de orders opvolgen. Omkeren. En dat is ook de boodschap in de Bijbel. In de Bijbel roept God vaak die boodschap tot het volk. Omkeren. Want als je je niet omkeert, je niet bekeert, dan ga je het helse vuur tegemoet. Dan ga je je eigen dood tegemoet. En daarom zegt God, als die hemelse overheid, keer je om. Maak een draai van 180 graden. Van de weg die naar de dood leidt, tot de weg die naar het leven gaat. En deze oproep van bekering, die klinkt de hele Bijbel door als een rode draad. Met als doel dat de mens weer terugkomt bij God en God gaat eren. Dat God aan zijn eer komt, dat is het doel. En vooral de profetengemeente hebben die oproep tot bekering laten klinken. Steeds weer stuurde God profeten, hij hield niet op. En de laatste profeet die God dan stuurt in het Oude Testament is de profeet Maleachi. Voordat we met elkaar kijken naar die boodschap van Maleachi, is het eerst goed om eens in te zoomen op de tijd waarin hij profeteert. Maleachi leeft in de tijd na de ballingschap. Het is de tijd ook na de herbouw van de tempel en de tijd ook na de herbouw van de muren van Jeruzalem. Het is de tijd kort na Nehemia. Waarschijnlijk rond ongeveer 420 voor Christus. Dat Maleachi met Nehemia in verband wordt gebracht, heeft ermee te maken dat de wantoestanden die in Nehemia 13 voorkomen, precies ook zo voorkomen in het boek Maleachi. En in die tijd van Maleachi is er een economische noodtoestand uitgebroken. Er zijn allerlei misoogsten door de droogte. De vensters, de ramen van de hemel, lijken wel gesloten. Er komt geen regen uit. En wat er groeit op de akker, het koren, of wat er groeit aan de wijnstok, de druiven, koren, druiven, die grondstoffen van brood en wijn, wat er daarvan groeit op de akker, het is al niet veel, maar wat er groeit, wordt ook nog eens te gronde gericht, zegt vers 11. Door de kaalvreter die rondgaat in Israël. Dat is de sprinkaan, de kever, die vervelende insecten, die vreten op wat er nog staat. En weet u, gemeente, die economische noodtoestand in het Oude Testament is een direct gevolg van afwijking van Gods gebod. Het komt vanwege de ongehoorzaamheid van Israël. In het Nieuwe Testament hoeft een economische crisis niet per se gevolg te zijn van ongeloof. Kan wel, hoeft niet per se. Maar in het Oude Testament is dat vaak wel één op één. Kijk maar, de Heere zegt het ook, vers 7. Sinds de dagen van uw vaderen bent u afgeweken van mijn verordeningen en hebt u mijn verordeningen en mijn geboden niet in acht genomen. Dat is uw schuld, zegt God. En dat is mijn goddelijke beschuldiging aan uw adres, zegt God. U wijkt af van mijn geboden en daarom gaan de ramen dicht, gaan de vensters dicht. Even geen open vensters. En als je het boek Maleachi doorneemt, dan valt op dat er heel wat ongehoorzaamheden zijn in Israël. Ik noem er zomaar een paar. Er zijn wantoestanden op religieus vlak. Priesters, levieten zijn onrein, zo suggereert vers 3 van wat we gelezen hebben. Zij handelen niet als priesters, geven verkeerd wetsonderwijs en misleiden daarmee het volk. En de offers die het volk brengt, zijn niet heilig. De Heere wil namelijk ongeschonden offers. Hij wil geen kreupelen of blinden of zieke dieren. Maar dat doet het volk, 1 vers 8. De offers zijn niet aangenaam voor God. Ze worden niet gebracht in gerechtigheid. En daarnaast legt men beschimmeld brood op het altaar van God, 1 vers 7. En dan klaagt het volk ook nog. Wat een vermoeienis toch, dat we al die offers moeten brengen.
We worden moe van al dat geoffer, klaagt het volk. En ondertussen, gemeente, neemt het ongeloof toe. En proberen de Israëlieten niet alleen via God iets voor elkaar te krijgen, maar ook via het occulte. Het tovenaars worden ingezet, zegt vers 5. En er zijn nog veel meer wantoestanden op relationeel vlak onder andere. Er zijn allerlei huwelijken van gelovige Joden met heidense vrouwen. En omdat dat niet altijd loopt, loopt dat ook weer altijd helaas uit daar op scheiding. En daar worden heren bedroefd van. En niet dat echt scheiding altijd te voorkomen is, gemeente. Soms zijn er noodsituaties en je zult er maar in zitten. En dan kan het echt niet anders. Maar er zijn veel echtscheidingen in Israël in die tijd door overspel, zegt vers 5. Er zijn overspelers onder u. En verder zijn er wantoestanden op sociaal-economisch vlak. Daar hebben we ook iets van gelezen in vers 5. Mensen leggen in de rechtspraak valse eed af. Er wordt gelogen tegen rechters. En werkgevers die houden het loon in van werknemers. En ook weduwen, wees en vreemdelingen, ze zijn de dupe. Er wordt geen recht aan hen gedaan. En achter die economische crisis, gemeente, schuilt dus een hele godsdienstige, een morele crisis. Er is veel mis in Israël. Maar zag het volk dat nu maar, denkt Maleachi. Zag het volk het maar. Dat er meer is dan alleen die economische crisis, die reikt tot aan de portemonnee en tot aan de etenstafel. Zag het volk nu maar dat de crisis dieper gaat. Maar Maleachi merkt dat het volk verblind is geraakt. En daarom gaat hij met hen in gesprek. En in die gesprekken valt de verblinding op van het volk. En in het vijfde gesprek, vers 17 van hoofdstuk 2, waar we begonnen met lezen, klaagt Maleachi het volk aan. Jullie vermoeien de Heere met jullie levenswijze. Jullie vermoeien de Heere. Maar het blinde volk antwoordt verblind. Maar waarmee vermoeien wij hem dan? U praat recht wat krom is, zegt Maleachi. Want tegen mensen die kwaad doen, onrecht bedrijven, zeggen jullie toch, ja, maar jullie zijn wel kostbaar voor God, hoor. God is jullie wel genegen. Hij houdt van jullie. En dat er een God is die oordeelt, die recht doet, daar hebben jullie het niet over. Sterker nog, zegt Maleachi, einde vers 17, jullie zeggen, waar is die God van het oordeel? Bestaat die wel? Bestaat God wel? God is veranderd, zegt het volk. Hij is nu een God geworden die niet meer recht doet, maar die ons altijd genegen is. Kijk maar naar de feiten. Weduwe, wees, vreemdeling, ze blijven in dat onrecht. En al die echtscheiding en dat overspel, dat gaat allemaal maar door. Daar wordt allemaal niets aan gedaan. Kijk maar naar al dat onrecht. Waar is God? Nee hoor, de tijd is veranderd. God is veranderd. Hij vindt ons allemaal alleen maar fijn en waardevol. Dat denkt de overgrote meerderheid van het volk. En als ik zomaar dat plaatje schilder, gemeente, ik denk, dan is deze tijd springlevend, ook vandaag. Dezelfde morele crisis, dezelfde geestelijke crisis, dezelfde verblinding in onze cultuur. Dezelfde grote vragen, waar is God? En als hij er dan is, waar is hij dan? Doet hij dan wel recht? Bestaat er wel een God die recht doet? De tijd is veranderd. God is veranderd. Dat zeggen we vandaag ook. God denkt inclusief. Hij is ons genegen. En in die seculiere wereld, die verwereldlijkt is, komt dan Maleachi. En hij vertelt over God die wel komt om te oordelen. En dat achter hem aan, dat achter de voorloper van God aan, hij zelf komt. Eerst komt de engel, zegt Maleachi in vers 1 van hoofdstuk 3. En daarachter komt de engel van het verbond zelf. God zelf, de Heere die u aan het zoeken bent. En hij zal plotseling komen.
En wie zal dan de dag van zijn komst verdragen? Wie zal hem kunnen ontmoeten? Wie zal stand houden als hij verschijnt? U zegt, God is veranderd. Maar zegt de Heere, vers 6, ik de Heere ben niet veranderd. Ik ben niet veranderd. U bent Jacobs kinderen. Kinderen van Jacob. Die identiteit heeft u. En Jacob, dat weet u wel gemeente, hè? Dat is de zoon van Isaac. Die bedriegt zijn oude vader door hem van zijn eerstgeboortezegen te beroven. Jacob, die zijn vader bedroog. Zo bent u bedriegelijk, zegt de Heere tegen Israël. Afgeweken, weggedraaid van mijn goddelijke goede regels en verordeningen. En daardoor is die hele crisis uitgebroken in de maatschappij. Sociaal, economisch, moreel. Daar zit iets achter. Daar zit achter dat u God kwijt bent geraakt, zegt Maleachi. God is niet afwezig, maar jullie zijn afwezig. God is ons kwijt. Jullie roepen wel dat God afwezig is. Nee, jullie zijn niet bij hem. Jullie zijn weggedraaid bij hem. Jullie staan met de rug de andere kant op, met de rug naar God toe. Maar zegt de Heere dan, keer terug naar mij. En ik zal naar u terugkeren. Dat is de klemmende oproep van Maleachi. Keer terug naar mij, zegt de Heer, en ik zal naar u terugkeren. De Heere zegt dat als de hemelse overheid. En nog even terug naar dat voorbeeld aan het begin van de preek. Hè. De overheid geeft in Australië richtlijnen om te keren. Zo geeft de Heere hier een richtlijn om te keren. Het keert terug naar mij. Het gaat al lange tijd mis, zegt de Heere, sinds de dagen van uw vaderen. U bent een hardnekkig volk. Maar toch spoor de Heere hen aan tot boete en tot berouw. Keer terug naar mij. Draai de camera van je hart nu eens naar mij toe. Keer terug als je verdwaald bent in het leven. Keer terug als je overspel hebt begaan. Keer terug met spijt en berouw. Ook als je genade hebt ontvangen, gemeente. En de Heere Jezus hebt leren kennen, kun je toch weer onderdeel worden van allerlei lauwheid en onverschilligheid en ongeloof en verblinding. En dan heb je het nodig om dit woord te horen. Keer terug naar mij, zegt de Heere, tegen gelovigen en ongelovigen. Tot wie moeten we terugkeren? Hoort u dat? Tot wie? Tot mij, zegt de tekst. Let op die mij met een hoofdletter, dat is de verbondsgod, de Heere. De roepende, de verlangende verbondsgod. Het gaat om hem. Het draait gemeente om onze bekering, maar het gaat om hem, om die grote mij. Keer terug tot mij en dan zal ik tot u terugkeren. Zet daar onder het tweede deel een dikke streep in je Bijbeltje. En ik zal tot u terugkeren. Dat betekent, gemeente, ik zal mij met u verzoenen. Ik geef mijzelf opnieuw aan u. Als een Jacobskind bent u, maar ik geef mijzelf opnieuw aan u. En ik zal de vloek die op uw leven rust, begin vers 9, van uw leven afhalen. Want u bent door de vloek getroffen. En als je buiten Jezus Christus voortleeft, gemeente, dan liggen we onder de vloek. Maar keer terug naar mij en ik zal tot u terugkeren. Daarin horen wij dus die goddelijke verzoenende uitnodiging van God. Keer terug naar mij, zegt de Vader. Kom tot mij, zegt de Vader. En ik hoor daarin ook de stem van mijn heiland, de Heere Jezus, die lieflijk zegt, kom tot mij. Kom tot mij. Dat is het beeld van Christus met wijd geopende armen. Hij is die engel van het verbond die daar genoemd wordt in vers 1. En voor hem uittrekt die andere engel, Johannes de Doper. Die kondigt hem aan. Maar Christus is de reddende engel. Op grond van het bloed van het eeuwige verbond. En ik hoor hem roepen vanaf het kruis van Golgotha. Keer terug naar mij. En ik zal tot u terugkeren.
kom tot mij. Wat een verbazingwekkende genade, gemeente, dat we mogen terugkeren. Hè? Dat we mogen terugkeren. Wij mogen terugkeren en de Heere zegt, ik zal terugkeren. Hij verlangt ernaar dat u terugkeert. Zijn hart klopt van verlangen om u genadig te zijn. Zijn ingewanden rommelen van de liefde. Echt waar. En hij komt vanmorgen als het ware als een smekeling aan uw voeten liggen. Hij klampt u als het ware vast bij de voeten. Hij laat u niet los. En hij zegt, keer je tot mij, mijn kind. Keer je tot mij. Keer terug aan mijn tafel volgende week. Misschien ben je al jaren niet geweest. Misschien ben je nog nooit aan mijn tafel geweest. Keer terug naar mij, mijn kind. Keer terug. Zo wacht God op verloren zonen en dochters. Gemeente, de plicht is het, hè? Het is ook een plicht. Keer terug. En er is geen reden om tegen te spreken. Ja, zal ik wel terug? Nee, keer terug. En dan zegt de Heere als belofte, ik zal terugkeren. En hij zet er zijn goddelijke naam achter, want ik ben de Heere van de legermachten. Kom. En let dan op wat uw reactie is dus, gemeente. Weet u waar ik zo van geschrokken ben in de tekst? Hoe het volk reageert op die vriendelijke uitnodiging. Laatste zinnetje van vers 7. Het volk is quasi nonchalant, in een soort verblinding, of speelt het de vermoorde onschuld? Ik weet het niet precies, maar het volk zegt, nou ja, in welk opzicht zullen we dan terugkeren? Letterlijk kun je vanuit het Hebreeuws die vraag vertalen. Wat? Omkeren? Hoe bedoelt u? Wat een onbeleefdheid, gemeente. Het ontzag voor God is weg onder het volk. En toch, gemeente, gelooft zij God. God is dan zo goeig en geduldig om dan ook nog toe te lichten waarin het volk zich precies moet omkeren. Dat is ook onze geestelijke blindheid. Hè? Als de Heere zegt dat we zondig zijn, weten we nog niet waar de zonden zitten. En dan moet de Heere ook nog concreet gaan vertellen waar de zonden zitten. Maar dat is ook zijn werk. Hè? Het werk van de Heilige Geest is om ons te overtuigen van waar de zonden liggen. En dan zegt Gods geest eerlijk tegen Israël. Nou, als ik het mag zeggen, ik voel me door u beroofd en bestolen. Werkelijk, vers 8, u berooft mij. Zoals Isaac werd beroofd door Jacob van de zegen, zo voelt God zich beroofd van zijn zegeningen door deze Jacobskinderen. En alsof het dan nog niet genoeg is, gemeente, vraagt het volk in zijn verblinding en domheid. Waarvan beroven wij u? De tienden en het hefoffer, zegt de Heere. De Heere zou dan natuurlijk een hele waslijst van wantoestanden kunnen opnoemen. Maar God heeft dan een enkel woord genoeg in ons leven. God kan ook bij ons in een week van voorbereiding heel veel zonden aanwijzen. En hij weet ze wel te vinden bij u en bij jou. Maar hij noemt één of twee dingen. De tienden en het hefoffer. Dat noemt God bij Israël. Wat zou God bij jou kunnen noemen? Waarvan beroof jij de Heere? Mag ik die opdracht aan u meegeven voor de komende week van voorbereiding? Ga eens bij uzelf langs, onderzoek uzelf. Waarvan beroof ik de Heere? Waarvan beroof ik God? Neem die vraag eens mee naar huis. Ik beroof God van de tijd die hem toebehoort om de Bijbel te lezen. Ik beroof God van het gebed dat hij verdient, het intense gebed. Ik beroof God door alles egoïstisch voor mezelf te houden. Ik beroof God van zijn eer. Vroeger werd dat wel gezegd, hè? Wij zijn eerrovers van God. Ik beroof God doordat ik... puntje, puntje,
Puntje. Vul maar in. Eindeloos films kijk op Netflix en tijd aan u zou kunnen besteden. Ik beroof God doordat ik roddel. Ik beroof God doordat ik met mijn pet gooi naar de opvoeding van mijn kinderen. Ik beroof God omdat ik alleen maar met mijn werk bezig ben en geen tijd heb voor bezinning op het avondmaal komende week. En een uur is te veel. Waarmee beroof u God van zijn eer? Ik? Ik ook hoor. U en ik samen zijn onder diezelfde vraag. De Heere noemt vaak maar één of twee dingen. De tienden en het hefoffer. Want Israël moest de tienden brengen. Dat stond in Gods wet. Een tiende, 10% van de opbrengst van het land en 10% van de veestapel moest Israël voor God apart zetten. En zo liet Israël in natura notabene zien dat zij aan God was toegewijd. Met die tienden drukte Israël ook uit dat de eredienst van God voor hen belangrijk was. Want die tienden werden naar de voorraadkamers in de tempel gebracht. Het voorraadhuis noemt vers 10, dat zijn de voorraadkamers van de tempel. En daar werden die tienden, hè, die koren, dat graan, die druiven opgeslagen voor onder andere de consumptie door levieten en priesters en voor de armen. Dus die tienden waren bestemd als een soort tempelbelasting voor de eredienst die door moest gaan. En ook als een soort armenbelasting, dat de armen onderhouden konden worden. Kom, zegt de Heere, keer terug naar mij. Keer terug van die beroving. Wees geen dief. Jullie houden nu de tempelbelasting, de armenbelasting achter. En ook dat hefoffer, dat is een soort vrijwillige bijdrage. Bekeer je daarvan. Ja, jullie hebben niet veel. Het is ook crisis in het land. Er groeit weinig op de akker. Maar dan moet je het niet bij mij gaan weghalen, zegt de Heere. Vertrouw me, zegt de Heere. Als je mij 10% geeft, dan geef ik jullie straks weer 100%. Als je mij mijn voedsel geeft in de tempel, dan geef ik jullie weer volop voedsel. Vertrouw mij maar, zegt de Heere. Kijk maar wat de Heere zegt in vers 10, vind ik mooi, hè? Beproef mij toch hierin. Dat kun je ook vertalen met probeer het maar. Test me maar uit, zegt God. Of dat ik doe wat ik beloof. Gemeente, wij mogen God niet verzoeken, we mogen God niet bedroeven, maar we mogen de Heere wel beproeven. Vertrouw mij maar, zegt de Heere. Het mag. Probeer me maar uit. Waag het met de belofte. Breng toch maar die hele 10% van de oogst. Vooruit, vooruit. Matthew Henry zegt, wie niet waagt, wie niet wint. Wie niet waagt, wie niet wint. Zo is het ook voor u, gemeente. Keer terug tot de Heere. En breek met die ene zonde waarmee u God van zijn eer berooft. En probeer het maar om naar de Heere te gaan met die zonde. En waag het op Gods belofte. Probeer het maar. Beproef de Heere daarin. En weet u wat de Heere dan doet aan zondaren die zich zo tot hem bekeren? Hij opent de vensters van de hemel, zegt Maleachi in vers 10. En uit die open vensters, hè, die ramen die als het ware open gaan in het dak van de wereld, zal regen gegoten worden in de droge akkers van Israël. En daar zal weer het een en ander gaan groeien en welig tieren. Stromen van zegen zullen als plasregens neerkomen over Israël. En gemeente, meer dan regen daalt Gods geest neer op zijn gemeente. Gods geest daalt neer op een ieder die zich tot hem bekeert. Ik zal mijn geest uitgieten op het droge. Ik zal water gieten op het dorstige, zegt de Heere. Ik zal mijn geest uitgieten op het nageslacht. Er zullen open vensters in de hemel zijn. Ja, er zal zoveel groeien, zegt Maleachi. Er zullen geen schuren genoeg meer zijn.
Er zou weer van die koren brood gebakken kunnen worden. Er zou weer van die druiven wijn geperst kunnen worden. Er zal volop brood zijn, volop wijn zijn. Ja, dat wil zeggen, gemeente, wie zich tot de Heere bekeert, die ontvangt een overvloed van God. En de kaalvreter, de Satan zullen we maar zeggen, die zorgt voor de geestelijke kaalslag in je ziel. Die afgodische sprinkhaan, die zal God bestraffen. En de Heere heeft hem bestraft. Aan het kruis van Golgotha heeft hij de kop van de kaalvreter vermorzeld. En Christus heeft die kaalvreter van je geestelijk leven afgestraft aan het kruis. En wie zich nu bekeert tot de verzoeningsgezinde Christus aan het kruis, die ontvangt open vensters van zegen. En daarom, gemeente, omkeren naar open vensters, dat is nodig. Omkeren naar de zegen van God in je leven. Want in Christus is een wijnstok geplant, hè? Die heerlijke sappen geeft, nieuwe wijn. En in Christus is het hemelse koren, het hemelse brood afgedaald uit de hemel. En volgende week wordt hij ons geschonken in brood en in wijn. Volgende week, gemeente, onder de aan de avondmaalstafel zitten wij als het ware onder open vensters die God heeft opengezet. U zegt, ik weet niet of dat ik wel aan die tafel hoor. Ik top ermee. En u weet het, gemeente, ik ken u een beetje, hè? Er zullen hier zijn die volgende week hier niet zullen zijn, 's morgens. 'S Avonds wel weer. Dat stel ik ook wel op prijs. Ik begrijp ook wel uw worsteling. Ik begrijp ook de moeite ermee. U gaat uw eigen weg zo. Maar natuurlijk geeft dat wel een tobberij en een worsteling dat je een dienst moet ontwijken of zo. Waarom ontwijkt u de Heere nog? U zegt, ik leef nog voort in die ene zonde. Nou, keer terug tot mij, zegt de Heer. Beleid die ene zonde dan aan de Heer. Hij heeft er recht op dat u zich tot hem keert. U berooft hem van zijn eer als u uw plaatsje leeglaat. Hij heeft recht op u. U bent geschapen tot zijn goddelijke eer, tot zijn goddelijk doel. Ik zou zeggen, gemeente, beleid komende week op je knieën wat er mis is met je. En dat je niet durft. En dat je aarzelt. En eigenlijk altijd al hebt geaarzeld. Ik zou zeggen, gemeente, probeer het maar. Dat zegt de Heere, beproef mij toch hierin. Probeer het maar. En ziende op de Heer Jezus Christus kan het niet mis. Want hij, de heiland, zegt het vriendelijk vanaf het kruis, kom tot mij. En zou dat dan niet voor u en voor jou gelden? Hij zegt het toch ook tot jou. Al zo lief heeft God de wereld gehad. Jij hoort ook bij die wereld die God lief heeft gehad. Hij zegt het zo vriendelijk, kom tot mij. Ik ga afsluiten, gemeente. Ik begon met die bosbranden in Australië. Ik sluit er ook mee af. Daar is een mooi verhaal van een koala-aapje. Zo'n prachtig diertje. Dat werd gered. Het aapje wilde een bos inrennen. Maar daar was al brand en vuur. Dat aapje ging de verkeerde kant op. Maar nu was er een dappere Australische vrouw. En die zag het gebeuren. En die heeft dat aapje opgepakt. En gered. En meegenomen de andere kant uit. En verzorgd. Ik dacht, gemeente, zo redt God arme apen als wij. Die de verkeerde weg opgaan, de kant van het vuur. God zegt, ik pak je beet. Ik draag je in mijn armen. Ik neem je mee. En ik laat je bij mij wonen. En ik zet de ramen open. En ik laat het overvloedig regenen van brood en van wijn. Ik zal naar u terugkeren, zegt de Heer. Ik doe het. Ik red u. Ik doe het helemaal voor u. En gemeente, dan ben je gelukkig, hè? Dat zegt vers 12 van de tekst die we gelezen hebben. De heidenen zullen u gelukkig prijzen.
En gemeente, je zult aangenaam wonen bij de Heere. Want aan tafel bij de Heere is het aangenaam wonen. Bij brood en wijn, onder open vensters, is het goed leven. Amen.